Ja hoor. Ja, dat kan maar zongen, hè? Je gaat er zitten, hè? Ja. Tja, ik heb hem al, toe maar, ja. Oei! Jammer. Goed zo, Jacob. Kom op, Peter, kom op, jongen! Goed zo, Peter. Doe naar de bal. Ja, Frank is hier. Ja, had zijn positie vast. Dit is links. En kanalen. Ja! Juist! Oei! Let's go with that ball. Ja! Jo jongen, ben je er al? Doelpunt. Ja man. Net hierheen erin hebben, in de boete. Goed zo, Femke. Kijk Jan. Ik kan een bal met Billy krijgen. Kom maar Milan, kom maar, verder. Kom maar. Nou opletten. Hou goed zo, Femke. Goed zo. Hij liep nooit raken. Ja, goed. Oh, Goed zo, jongen. Goed, jong. Hey, dat weer de verkeerde. Ja,